Niet alleen slanker, maar vooral energieker en gezonder door het leven. Ik weet natuurlijk dat je heel weinig gewogen hebt, 43 kilo en zelfs 85 kilo vertelde je. Maar hoe heb jij het nu gedaan om weer goed in balans te komen? Ja, dat is natuurlijk een heel moeilijk proces geweest. Dat heeft natuurlijk alles te maken met mijn eetstoornis. Toen ik die eetstoornis had, toen trainde ik iedere dag 6 uur per dag. En ik at 500 kilocalorieën. En dat is onbegrijpelijk. Maar ja, dan heb je gewoon een hele sterke geest. Ja. En dan kom je de man met de hamer tegen. En dan kun je in ene niet meer sporten. En dan moet je weer gezond leren eten. Dus dan moet jij weer terug van 500 kilocalorieën naar 2000 kilocalorieën. En je kunt niet meer sporten. Je moet eerst gezond worden. Dus dat lichaam die weet niet meer hoe dat hij om moet gaan met koolhydraten, met suikers. Ja, dus ik was heel onnatuurlijk opgezwollen. Ik hield ook heel veel vocht vast. Maar dan, weet je wel, dan is het eraf en dan moet het eraf blijven. Dat is toch heel je levenspatroon veranderen en niet alleen heel streng op dieet. Nee, dat klopt. Maar dat komt deels door de begeleiding natuurlijk. Omdat we mensen echt leren dat je heel veel kan eten, maar toch ook kunt afvallen. Maar ook daarna stabiel kunt blijven. Maar mijn formule zorgt natuurlijk sowieso echt voor blijvend eindresultaat. Dus je komt daarna niet aan. En je kan echt, als je klaar bent, 3 keer per week uit je dak. Ja. Hè, zonder dat je ook maar een kilo aankomt. En wat jij net zei van, tuurlijk kun je doorschieten. En dan praten we natuurlijk ook wel over serieuze zaken. Alleen wij gaan niet naar een ondergrens. Wij zorgen er echt alleen maar voor dat mensen goed in hun vel zitten. Dat ze hun kleren weer aan kunnen. Dat ze, weet je, dat ze weer kunnen genieten van het leven. Wij hoeven niet de absolute top te halen. En dat is het gevaar. Als je echt voor die absolute perfectie gaat, dan kan je doorslaan. Ik ben nu al gewoon echt gewoon, ik denk wel 10 of 12 jaar in balans. En het is zo lekker om in balans te zijn. Dat is zo heerlijk.